In een bedruwd sammelgebouw op het industrieterrein van Wolvergee heeft de politie justerjoen een grote hemkwekerij oprollen. Er staan meer dan 2000 planten en dat is nevens de politie een uitzonderlijk soort. Een groot pad van de moeren om de Ljouwter blokhuis te heen is justerjoen preventief sloopt. Het bopperste stik dreigen eruit te vallen. Dat toonde een inspectie nadat justermorgen een 20 meter lang stik instatten wie. De automobilist die het man die de morgen op het vinger mee opzet zijn een orenbestuurder onrieden hebben zoer na een verkeersruzie, het hem justermiddag telefonisch melden bij de politie. Het gaat om een 59-jarige man uit Kolm. De Ljouwter bakkerij Schuurman zet een speciaal gebakje maken vanwege de troonwisseling. Het zogenaamde abdicatiegebak is een luchtige cake met crèmevulling en oranje marsepein. Daarop staat een portretfoto van de koninginne. Joen en vannacht roeg en wie het waar. Er staat een hudde zuidwestenwind en het wordt 8 graden. Morgen is nog ruim. Later wisselen zon en bewolking elkaar aan. Het waait hut uit het westen waai en het wordt maximaal 13 graden.